Goeiedag beste kijkers, bij alweer de 60ste uitzending van Licht op Leiden. U kunt ons bekijken bij Ziggo, bij KPN en online zelfs in de hele wereld. Wij hebben vandaag in die 60ste uitzending weer, vinden wij, een heel bijzondere gast. De manager racisme en discriminatiebestrijding van de KNVB. Dat is een mondvol voor Hussein Besai. Hussein, goedemiddag. Goedemiddag. Ben jij de eerste die dat tot nu toe, althans die portefeuille, heeft gekregen? Ja, want het is een avondsplan wat in het leven is geroepen. Ja. Dus het is nooit eerder gedaan. En ik ben blij dat ik die rol heb gekregen en mag vervullen. Ja. Dus ik ben de eerste programmamanager die dus inderdaad echt bezighoudt met racisme en discriminatie in voetbal. Ja, daar gaan we straks natuurlijk uitgebreid over hebben. Maar eerst over jouw eigen geschiedenis. Hoe is het allemaal gekomen in je leven? Dat is de vraag waar we meestal aan dit programma mee beginnen. En bij jou is dat toch uiteindelijk net niet in Marokko geweest, maar... Leiden. Leidenstraat. Je bent een echte Leidenaar. Dus. Echte Leidenaar. Geboren en getogen Glibber. Ja, kan ik wel zeggen, ja. Nee, precies, daarom. Heeft nog maar een haartje gescheeld. Of het was misschien toch nog Marokko geweest, of niet? Nee, het is juist wel Marokko. Ik ben hier verwekt, zeg ik het altijd. Okay. Maar ik ben in Marokko geboren, maar als kind van 2 maanden weer teruggekomen. Okay. Ja. Ja, dus het had geen haartje gescheeld, of ik was gewoon hier geboren op de Schutterstraat. Ja, precies. Jouw vader kwam naar, of het hele gezin kwam, of... Mijn vader was als eerste. Mijn vader werkte in de mijnen in Marokko en was bedrijfsleider. Dus daarom zie je dat ook wel terug in de populatie die in Leiden. Niet allemaal overigens, maar gedeelten waar wij vandaan komen uit Marokko, die zijn ook hierheen gekomen. Want mijn vader was leidinggevende. Okay. Die werd gevraagd door de Franse en de Nederlandse afdeling van de mijnenfabriek om mensen uit dat dorp te werven en te selecteren en hierheen te halen. En naar Leiden? En naar welke economische activiteit in Leiden was dat dan? Voor mij was het de meelfabriek. Oh, de meelfabriek. Ja. Aha. Ja, en ook de ijzersmederij volgens mij. Dus de grofsmederij, precies. Ja. Dus dat zijn de twee fabrieken waar mijn vader jarenlang heeft gewerkt. Okay, precies. Ja. En dat wilde zeggen dat jij ook van jongs af aan, qua taal betreft, natuurlijk nooit enig probleem gehad kan hebben. Nee. In principe, kijk, ik ben wel tweetalig opgevoed. Ja. Dus ik was gewoon thuis Marokkaans. Maar dat voordeel had je al. Ja, en op straat is het gewoon, en op school gelukkig gewoon Nederlands. Maar het is natuurlijk ook, hoe pak je het zelf op? Ja, nee, precies. Wie zijn dat op de foto behalve? Jij bent links? Met het petje op. En mijn vader in het midden. En mijn broer. Okay. Dit is een bijzonder verhaal. Hier speelde ik voor het Marokkaans elftal. Jong Marokko. En toen wonnen we de Afrika Cup. Aha. Ik had nog een foto met een medaille erop, maar die kon ik niet terugvinden. Dit was 1000 kilometer verder, waar wij de Afrika Cup wonnen in Marokko. Mm-hmm. Met Jong Marokko. Toen ben ik toen naar mijn vader gereden om de medaille te tonen. En mijn broer rechts, dat was eigenlijk ook een voetballer geweest in Leiden. Bij Lugdunen, bij Rodenburg gevoetbald. En dat was eigenlijk een beetje mijn voorbeeld. Okay. Maar ook degene die mij een beetje... Ja, op sleeptouw heeft genomen. Je oudere broer, die dus in Marokko dus ook zijn jeugd heeft doorgebracht. Ja, die wel. Die studeerde. Ja. Die is toen hierheen gekomen en is docent Frans geweest. En die heeft mij eigenlijk altijd wel een soort van tweede vaderfiguur geweest voor mij. En nog steeds. Een goede band. Maar dit was een hele bijzondere foto voor mij. Om mijn vader, die zo trots was om die medaille te tonen. Nee, dat kan ik me voorstellen. En je bent dus hier naar school gegaan. Ja. Je bent in Leiden ook... De Merenwijkschool. En toen de Louise de Coligny gezeten. Zeker. Met diploma behaald. Om mijn 16e, 17e kwam eigenlijk al meteen een soort van... Wat ga ik doen? Want ik kreeg een contract bij Sparta. Dus ik moest keuze maken. Ga ik HBO doen of ga ik gewoon een opleiding doen die ik met 2 vingers in mijn neus doe? Zo dacht ik er. Toen ben ik MBO gaan doen. Okay. Omdat ik dacht, dat kan ik combineren met het voetbal. Ja. En dat heb ik toen ook gedaan. En later nog wel wat meer dingen erbij gedaan om uiteindelijk een HBO-papiertje te halen. Is dat een moeilijke beslissing voor een intelligent mens als jij? Dat mag ik toch wel zeggen. Om te zeggen, ik ga het helemaal in het voetballen zoeken. Nou, om eerlijk te zijn, voetbal was voor mij natuurlijk
het eerste wat eigenlijk mijn talent was, zeg maar, dat ik dat kon... hoe moet ik het zeggen? Ik werd natuurlijk als voetballer gezien. Maar ik zelf zag mezelf eigenlijk meer van... hoe kan ik ervoor zorgen dat ik andere mensen ga helpen? Want ik zag mezelf niet echt als een ster zoals dat nu tegenwoordig is. Ik was meer bezig ook met sociale, maatschappelijke projecten naast mijn voetbalcarrière. Mm-hmm. Dus eigenlijk was het wel gek. Ik was wel voetballer, maar daarnaast was ik ook aan het kijken... hoe kan ik ervoor zorgen dat ik straks, als ik stop met voetbal, iets doe... waar ik zeg maar veel plezier uit haal, maar ook voldoening. En dat was eigenlijk wel gek. Dus ik was eigenlijk ook heel veel bezig met mijn maatschappelijke carrière tijdens het voetbal. En dan is dat daarna natuurlijk allemaal nog juist heel wonderlijk mooi terechtgekomen. Hè? Ja, dat was eigenlijk wel iets wat de basis is geweest voor wat ik nu aan het doen ben allemaal. Ja, daar gaan we nog over hebben. Ja. Eerst even iets natuurlijk toch over die actieve voetbalcarrière van je. Je bent begonnen, maar daar komen we straks ook ongetwijfeld nog op bij Lugdunum. En daarna ben je via Lugdunum direct naar het betaald voetbal gegaan? Nee, ik ben naar UVS gegaan. Die hebben me weggeplukt. Dat zullen ze je niet in dank afgenomen hebben bij de Kikkers. Nee, dat klopt. Maar dat had mee te maken omdat, ik speelde toen in de B1 en ik kon naar UVS. En dan speelde ik gewoon natuurlijk wel het hoogste niveau. En ik ben blij dat ik het heb gedaan. Alfons Schoenendijk heeft ook zoiets moeten doen. Hè? Ja, en dat is op zich wel prima. Ik draag de beide clubs een warm hart toe. Natuurlijk. En ik ben blij dat ik die keuze heb gemaakt. Want uiteindelijk heeft het ervoor gezorgd dat ik mijn droom kon verwezenlijken. Het blijft voor iedereen een open wond dat wij nooit tot betaald voetbal zijn gekomen. Dat is eigenlijk gewoon wat we ervan moeten zeggen. Ja, maar het is echt een hele leuke periode geweest, Lugdunum. Ja, en toen ben je, na UVS ben je al heel snel naar Sparta gegaan. Ja, En daar kwam je in het eerste? Tweede. Dus ik mocht de A1 overslaan. Dus ik kwam in de selectie. Dus ik kreeg toen ook een amateurcontract. Hoe oud was je toen? 17. Zo. Dus ik zat bij de selectie. En dat was al van 18e, 19e maakte ik mijn debuut. Ja. En ik heb hele mooie jaren meegemaakt. Speel je tegen Feyenoord? Ja, klopt. Tegen Kalou. Met directe tegenstander. Ach, kijk. En deze wedstrijd wonnen wij toevallig. Niet toevallig dat je deze foto natuurlijk hebt bewaard. Nee, die kreeg ik toen. Dus die gebruik je ook. Ja, tuurlijk. Nee, je hebt groot gelijk. Nee, wij wonnen toen met 2-1 in de Kuip. Oké. Dus dat was ook wel een uniek moment, laten we eerlijk wezen. Een unieke moment, Sparta had toen 19 jaar of 20 jaar niet gewonnen van Feyenoord. Zo. Dus dat was ook wel weer... Of in de Kuip dan in ieder geval. En Leiden en Sparta hebben natuurlijk ook altijd wel met elkaar gehad. Bert Jansen bijvoorbeeld. Er zijn er nogal wat Leidse voetballers ook naar Sparta gegaan, hè? Ja, klopt. Ja, klopt. Ja, Sparta is volgens mij wel redelijk actief hier in de buurt met wat betreft scouten. Ja. Dus dan is het vanzelfsprekend dat er heel veel... Die hebben wat met elkaar. Ja, absoluut. Ja, precies. En daarna ben je naar Top Os. Top Os, 3 jaar. Okay. Ja. Heb ik nog 3 jaar echt ook super mooie jaren meegemaakt. En op een gegeven moment, na 3 jaar was het klaar. Toen koos ik ervoor om naar Haarlem te gaan. Die hadden heel veel ambities. Oh ja. Er werd natuurlijk een heel mooi plan voorgesteld. Ik had 2 jaar getekend. Er zou een nieuw stadion komen. Je bent naar Haarlem gegaan in de dying seconds van het profbestaan van Haarlem. Hè? Ja, want 2 jaar later, of 3 jaar later was het weg. En dat was wel gek. Want het gesprek wat we ervoor hadden, heel veel ambities. En dat sprak me enorm aan. En dat heeft helaas niet mogen zijn. Uiteindelijk was het voor mij ook wel dat ik op een gegeven moment op een leeftijd was. Ik was volgens mij 8, 29. Dat ik wel zoiets had van, ga ik hier nog mee door? Betaald voetbal? Of ga ik voor mijn maatschappelijke carrière? En ik was al bezig, zoals ik al zei eerder. Toen besloot ik toch te stoppen. En toen belandde je later weer bij het amateurvoetbal. En toen, Terleden, ja. Ja, toen ben ik naar Terleden meteen vertrokken. Toen ben je ook nog even naar Quickboys gegaan, geloof ik. Maar uiteindelijk kwam je toch weer bij Lugdunum uit. Ja, de eerste Terleden nog en toen weer bij Lugdunum. En hier hebben we een buitengewoon fraaie foto. Leg even uit wat er zo bijzonder aan deze foto is. Nou ja, omdat dit één, wat ik al aangaf, ik sta naast Tim. Precies. En dit is wel uniek, omdat wij gewoon
ja, nog zoveel met elkaar delen, die vriendschap. Je bent met Tim begonnen, dus bij ja. Lugdunum. En je bent tot op de huidige dag van vandaag eigenlijk met Tim nog op allerlei mogelijke manieren verweven, hè? Ja, ja, klopt. Maar het leuke is dat er eigenlijk hier drie jongens die eigenlijk nog steeds met elkaar omgaan. Sam Schildhuizen, nou ja, Tim en ik. En we zijn ja. echt beste vrienden. En het leuke is dat onze kinderen nu ook ja, met elkaar omgaan. Ja, ja. Dus eigenlijk is het een beetje helemaal rond. Ja. Ja, en die vriendschap is ook wel uniek. En het unieke is dat er twee jongens uit een amateurelftal in Leiden profvoetballer ja. zijn geworden. Ja. Ja. Ja, en het grappige was ook, dat je ziet al, ik ben de enige met een vaag shirt. Ja. En dat is ook wel grappig. Ja. Leg uit. Ja, maar ja, ik kreeg toen, ja, we hadden niet zoveel geld thuis. Oké. Okay. Dus ik kreeg een shirtje van iemand die al helemaal afgedragen was. Maar dat is wel een symbool voor mij van, ja, ik weet waar ik vandaan kom. Je weet waar je vandaan komt. En je hebt ja. zojuist in het vorige gesprek, zei je ook nog tegen mij, ja, mijn vader die, ja, wat lezen en schrijven betreft, echt een probleem gehad. En, ja. en je hebt je dus wat dat betreft toch, ja, weliswaar met steun van thuis, zonder enige twijfel denk ik. Maar toch gewoon, als het om dit soort dingen ging, heb je het allemaal zelf moeten ontdekken. Ja, nee, daarom. En kijk, thuis is altijd een basis. Ja. En mijn basis was dan misschien niet qua intelligentie, om daar misschien op dat vlak dingen te zoeken. Hè, dat je ja. dan getriggerd werd om je school of wat dan ook. Maar ik had heel veel liefde thuis. Ja. Dat was wel de basis voor mij om in ieder geval een leuke jeugd te hebben. Hè, ja. Want je kan het in twee dingen zoeken. Ja, mijn vader en moeder konden niet lezen en schrijven. Nou ja, dan kan je dat niet met je ouders delen. Maar ik kreeg zoveel liefde en ja, dat is wel waarom je dus wel dat dingen kunt bereiken. Waar het uiteindelijk dan toch weer om gaat. En dat vind ik veel belangrijker, dat mijn vader een boekje ja. met me leest. Want ja. ik ben mijn vader dankbaar dat hij de stap heeft genomen als 19-jarige om zijn land te verlaten. Ja. En eigenlijk alle hebben en houden achter te laten om voor ons een goede toekomst te ja. Mag ik je nog stellen? Een hele persoonlijke vraag daarover stellen? Hebben jouw ouders, die niet konden lezen en schrijven, het in Nederland toch een beetje op hun gemak en naar hun plezier nog kunnen hebben? Ja, en vooral in die periode. In Nederland? Ja, nee, absoluut. In die periode was juist dat het heel leuk was ja. Voor hen. Want ze werden toen ook geaccepteerd om wie ze waren. Mijn vader vertelde ook, ja, misschien niet in het begin hoor, want dat is ook wel weer een trieste periode. Want mijn vader zei, wij sliepen in containers. Dus ja, ja, zoveel moois was er niet zoveel aan. Het was natuurlijk gewoon werken. Dus hij vertelde, ja, we sliepen in containers en lage matrassen. En dan werd je gewoon, ja, om de shift werd er op de, ja, de container gebonkt. Contractpensions. Dat ja, dat was nog, toen nog luxe. Dat was echt nog containers gewoon. Ja, precies. En ja, ja, dat zijn wel dingen dat je denkt, ja, dat heeft hij allemaal doorstaan. En mee moeten maken. En mee moeten maken om ons uiteindelijk ja. hierheen te halen. En toen werd er, zei hij ook, er werd er helemaal niet alles gevraagd, je moet Nederlands leren. Nee. Hij zegt, ik had het met alle liefde willen doen. Maar ja. Er werd gewoon van je geëist en verlangen om keihard te werken. Werken. Ja, en ik vind dat wel jammer voor mijn ouders, dat ze dat niet hebben meegekregen. Maar ja, ze hebben wel een hele mooie tijd gehad, zei ze. En ze hebben jou natuurlijk nog wel gestimuleerd. Ga naar school, ga naar de middelbare school. Louise de Cornilly, was toch al, dat had je ook allemaal nog niet hoeven doen en zo. Nee. Maar dat hebben ze waarschijnlijk dan toch wel met liefde ja. en vreugde gezien. Ja, tuurlijk. En het is meer niet dat ze... Mijn ouders hadden geen flauw idee waar ik op school zat. Nee. Ze hadden geen flauw idee dat ik haar VWO deed. Weet je een beetje... Nee, dus je moet jezelf... Helemaal ja. steunen. Ja, en, maar je merkt wel dat ze gewoon trots zijn dat je gewoon naar school gaat. Voor ja. hen was het heel simpel. Je moet leren om beter te bereiken, wat wij of meer te bereiken dan wat wij hebben bereikt. Ja. Dat was het. Ga naar school, hou je ja. diploma. Nou, dat was eigenlijk voor mijn ouders gewoon een hele simpele berekening. Ja. Ga naar school en uiteindelijk heb je diploma en dan een betere baan dan wat wij hebben. Dat was wat mijn vader en moeder wilden. En leeft je moeder nog? Moeder leeft nog. Okay. Ja, en daar zijn we heel zuinig op. En heel, ja, het is gewoon voor ons ook iemand in die... In Leiden? In Leiden, ja. ja. Okay. En zij heeft natuurlijk ook gewoon heel veel offers gebracht. Hè. Nou. Ze heeft zelf de eigen... Nou, laten we het over, ze kon ook nog naar school op een gegeven moment. Maar ja, moest natuurlijk ook gewoon thuis heel ja. veel gedaan worden. Dat zei ze ook. En ja. ze moest echt voor heel veel kinderen zorgen. Dus ja, ik ben mijn ouders heel dankbaar. Maar en namelijk ook heel erg trots op ze. En ja, je kan zeggen van ja, ik heb heel veel dingen gemist. Maar zo zie ik het niet. Nee. Ik ben blij dat ze hierheen zijn gekomen. Precies. En precies. Daar zal ik ze altijd dankbaar voor zijn. Dat begrijp ik. Ja. Maar toen kwam
een einde aan jouw betaald voetbalcarrière. En dan is natuurlijk altijd de vraag, wat ga je dan doen? Is er nog leven na het betaald voetbal? En jij hebt dat toch ook weer opgepikt. Op een bepaalde manier, een combinatie van datgene wat je had meegemaakt, een ervaring die je had, en ook wat je eigenlijk altijd al wilde. Ja. Iets maatschappelijks betekenen. Ja, klopt. Je bent begonnen, heb ik begrepen, op culinair gebied. Wat was dat? Nou ja, het was eigenlijk... Ja, dat... Ik had zeg maar een project waarbij we jongeren eigenlijk een kans wilden bieden om door middel van een dagbestedingprogramma ze weer richting werk of school te herleiden. En ik was al bezig met jongeren te coachen, 1-op-1 coaching. En ja, wat ik zag is dat jongeren allemaal rolmodellen nodig hebben. En op een gegeven moment dacht ik van, nou, hoe kunnen we ervoor zorgen dat jongeren die uitvallen in het onderwijs ook leuk werk kunnen doen, in plaats van dat je ze alleen maar laat schoonmaken of wat dan ook. Dus, dat waren dus jongeren met, in dat afschuwelijke taalgebruik, met een afstand tot de arbeidsmarkt. Ja, nou ja, of jongeren die voortijdig schoolverlaters waren. En wat we deden was eigenlijk een project opzetten. Dat was met Tim Claire samen, waarbij we een smoothiebar hadden geopend. En dan eigenlijk een soort van Jamie Oliver. Als ik dat dan uitleg aan mensen, dan snappen mensen het. Ja. Dat was eigenlijk het idee. Om dat samen op te zetten. En dat hadden we ook gedaan. Alleen Tim die ging in het buitenland voetballen. Dus op een gegeven moment werd het ook lastig. Ja. En ik ging op een gegeven moment ook echt wel andere dingen doen. Ik ging bij profclubs maatschappelijke projecten doen. Dus het werd ook voor mij ook een hele andere wending dan het. Dus ik was veel meer door het land aan het reizen. Dus ik had er op een gegeven moment ook geen tijd voor. Dus met een jaar met heel veel plezier en overgave gedaan. Alleen helaas moest wel een einde aan komen. Maar uiteindelijk, het doel was voor mij om altijd mensen te helpen die minder bedeeld waren in onze maatschappij. Maar dan zeg je profclubs, maatschappelijke projecten. Als ik denk aan profclubs, dan denk ik aan buitengewoon dik betaalde voetballers en niet zo vreselijk veel maatschappelijke projecten. Hoe werd je gevraagd of kwam je met een aanbod bij die clubs? Hoe deed je dat? Ja, met een aanbod. En eigenlijk heeft het helemaal niks met de profvoetballers te maken. Wat wij deden is, wat doen we nog steeds, is profclubs adviseren hoe ze sociaal-maatschappelijk kunnen ondernemen. Of in ieder geval iets terug kunnen doen voor de maatschappij. En wat we deden was een dagbestedingprogramma ontwikkelen. Waarbij dus jongeren met een afstand tot de arbeidsmarkt of jongeren die uitvielen in het onderwijs een dagbesteding kon bieden in het stadion. Nou, en wat doen we daar? We willen eigenlijk dat jongeren gewoon opgeleid worden tot facilitair medewerker, steward of beveiliger of in de horeca. Nou, en daar zijn alle faciliteiten aanwezig. Ja. De clubs die hebben ineens mankracht. De jongeren die vinden het leuk om bij een voetbalstadion aanwezig te zijn. En het doel is uiteindelijk om ze door te leiden richting een sponsor van de clubs. Want die zijn ook vaak op zoek naar goed personeel. Ja. Nou, en zo hebben we toen... Maar hadden die clubs daar zin in? Zei het niet, joh, kom op, we hebben zondag, hebben we Twente. Dat vinden we veel belangrijker. Nee, want de clubs, het is tegenwoordig heel belangrijk om sociaal-maatschappelijk iets voor je eigen omgeving. Met name ook voor de stad die je natuurlijk ook waarbij je supporters vandaan komen. En dat is geen façade? Dat is niet van omdat het moet? Nee. Clubs doen dit niet omdat het moet. Nee, dit is echt gewoon, bij heel veel clubs is er een sociaal-maatschappelijke afdeling. Ja. Die heel veel doet voor de stad. Okay. Voor hun eigen stad met name. Okay. En zie je dat er echt heel veel betrokken medewerkers zijn en die echt alles willen doen. En dat is ook het leuke om dan ook samen met ze te organiseren. Dus zijn daar nog verschillen in? Ik bedoel, ik kan me voorstellen dat bijvoorbeeld Feyenoord voor Rotterdam veel meer betekent dan Ajax voor Amsterdam. Dat heeft niet te maken met de een of de ander. Maar gewoon als het gaat om maatschappelijke projecten. Nou ja, soms sta je wel eens versteld dat kleine clubs juist veel meer doen dan de grote clubs. Okay. Dus dat heeft gewoon echt met de clubcultuur te maken. Ja. De omgeving waar de clubs zitten. Dus het heeft helemaal niks met Ajax, Feyenoord of wat te maken. Ik ken heel veel amateurclubs die wellicht veel meer doen. En soms ook voor bepaalde... NAC bijvoorbeeld een voorbeeld is. Twente is ook. Maar bijvoorbeeld als je gaat kijken weer naar Telstar. Hè, dan zou je zeggen, eerste divisie. Maar die doen heel veel op het vlak van gelijke kansen. Maar met name ook voor de LHBTI-community. Maar gewoon voor eigenlijk... willen zij heel veel mensen een podium geven. En zij zijn heel erg tegen uitsluiting. Iedereen mag meedoen. Okay. En daar zijn ze heel erg prominent mee aanwezig bij andere clubs om dat ook te vertegenwoordigen. We komen langzamerhand natuurlijk ook een beetje naar wat je op dit moment doet. Ja. Het woord inclusiviteit. Is dat echt een woord? Hebben die voetballers daar niet geweldig aan moeten wennen?
Het is voor heel veel mensen een woord waar men aan moet wennen, want men weet niet wat inclusiviteit is. Nee. Diversiteit wel, maar inclusiviteit gaat even iets verder. En ik leg het altijd heel mooi uit, dat heb ik van een vriend van mij. Leg het eens uit. Diversiteit is als ik word uitgenodigd op een feestje. En inclusiviteit is als ik mee mag dansen en ook mag bepalen welke muziek er gedraaid mag worden. En daar gaat het om. Hè? Als je kan roepen van, nou, we zijn heel divers. Ja. Maar wat zijn de perspectieven voor de mensen die bij je werken? Op welke posities zijn ze? En belanden ze binnen de organisatie? Ja. En dan heb je het over inclusiviteit. En iedereen mag meedenken en meedoen binnen je organisatie. Dat is voor mij diversiteit en inclusie. Oké. En nou is eigenlijk gewoon de keerzijde van die medaille. Dan gaat het om racisme, dan gaat het om criminaliteit. Dan gaat het eigenlijk om zaken waarvan je zegt, die moet je bestrijden. En jij bent nu de baas van die bestrijdingen eigenlijk geworden, om het maar ordinair te zeggen. Hè? Nou ja, ik mag er leiding aan geven en eindverantwoordelijke, inderdaad. En we weten allemaal het moment dat met Mendes Moreira, helaas, dat is alweer 2019, waarbij Den Bosch, Excelsior. Hè? Een navrant verhaal, hè? Het begon met Zwarte Piet en toen werd het enzovoort. Katoen plukken, Dit was eigenlijk de aanleiding om het aanwasplan in het leven te roepen. Toen werd ik gevraagd om hier leiding aan te geven. Ja. En voor mij was het natuurlijk ook, er staat hier ook een persoonlijke missie. Ik heb er heel veel mee te maken gehad als profvoetballer. Mm-hmm. Maar ook in maatschappelijke leven kom je er nog helaas tegen dat je gediscrimineerd wordt. Ja. Of racistisch bejegend wordt. Dat zijn voor mij twee dingen. Maar ik heb er heel veel mee te maken gehad. Alleen, ik ben een persoon die kan daar heel goed mee omgaan. Ik laat het wel van me afglijden. En ik ben ook wel redelijk gebekt om iemand daar op een andere manier, zeg maar, aan te spreken. Je gaf laatst een heel mooi voorbeeld. Als je tegen jou zegt, joh, je hoort helemaal niet dat je een Marokkaanse Nederlander bent, is dat eigenlijk al een stukje discriminatie, of niet? Nou ja, discriminatie is een groot woord. Maar wat ik hierdoor wil bereiken, is dat bewustwording. En het is goed bedoeld, hè. Want voor de goede orde, het is niet dat die persoon, als hij dat roept, dat hij racist is of wat dan ook. Maar die bedoelt het goed. Alleen, dan merk je wel dat dus iemand jou al eigenlijk anders vindt. Het is goed bedoelde discriminatie. Want in principe zeg je, je spreekt hartstikke goed Nederlands. Ja. Maar waarom zeg je dat? Ja, omdat je vindt dat je er anders uitziet. Ja, en dat zijn dan dingen, want als je, ik gaf het vorige keer ook tegen jou, als je tegen een Duitser zegt, wat spreek je vloeiend Nederlands, zou die zeggen, oh, dankjewel. Ja. Want waarom? Helemaal waar. Jullie, het klinkt zo, maar die personen lijken op elkaar, dus zien op dat vlak zien ze het verschil niet. Het gaat puur dan over het accent. En bij mij komt het dan over, is dat omdat ik dan donker ben. Ja. En het is goed bedoeld. En dat is wat dit verhaal is op alle vlakken nog. We hebben ook wel eens gezegd van in een team werd er tegen mij gezegd van de ene roemen we dikke, de andere rode, schele. Ik zeg, ja, dat kan wel. Ik zeg, maar heb je wel eens aan die rode, dikke, schele of zwarte wel eens gevraagd wat hij er echt van vindt. Hoe leuk hij dat vindt. Ja. Ja, en vaak bij mij, toen die vraag een keer werd gesteld, ik vind het helemaal niet leuk. Nee. En waarom niet? Omdat ik het ook niet leuk vind om dat tegen jou te roepen. Ja. Waarom? Want zo creëer je eigenlijk dat het soort van norm wordt waar wel iedereen dat tegen elkaar kan zeggen. En ik vind dat je daar met elkaar best over kan praten. Kijk, en als het binnen de kleedkamer geaccepteerd wordt, dat is dan voor het team zelf. Ja. Maar het gaat erom, je moet het gesprek aangaan. Tuurlijk. En dat vind ik heel belangrijk. Zeker. Nou is er een paar weken geleden een rapport van het Mulier Instituut. Is dat van Pim Mulier? Nee, hè? Pim Mulier is een van de grondleggers van Nederlands voetbal, geloof ik. Nee. Maar het Mulier Instituut, die hadden 1000 mensen, profvoetballers, geïnterviewd en ondervraagd. En daar bleken er iets meer dan 100 antwoorden, vond ik wel een beetje mager qua respons. Maar een groot aantal zeiden, racisme, daar ben ik mij van bewust dat het voorkomt. En een flink aantal had daar zelf ook last van gehad en zo. En er werd ook nog gezegd, dat de KNVB op dit terrein een krappe voldoende kreeg. Nou ja, ik denk altijd een 6-min is ook een voldoende, dus wat dat betreft. Ja. Maar daar doe ik het niet voor. dat geeft ook wel aan dat we in ieder geval op de goede weg zijn. Ja. Maar dat het beter kan. Ja. Daar ben ik me van bewust. En niet alleen ik eigenlijk, iedereen bij de KNVB. En waar het om ging is dat inderdaad heel veel voetballers deze enquête voorgeschoten hadden. En een aantal
hierop reageerde. En ja, helaas speelt het dus nog gewoon. Ja. En daarom zijn we nu ook met een nieuwe tour. Sorry, ik noem het zo'n programma. Ja. We zijn aan het kijken of een soort van roadshow langs alle clubs om heel veel ervaringen op te halen bij spelers. En te kijken van waar heb je zelf mee te maken gehad. Maar ook uitleggen, wat is nou racisme, wat is nou discriminatie. Voor heel veel mensen is dat ook nog eens dat het hetzelfde is. Ja. Hè, als je zegt discrimineert, denken ze, ja, dan heb je iemand dus voor K-zwarte of buitenlander uitgeroepen. Nee, ik probeer ook mensen uit te leggen, discriminatie is breder. Ja. Racisme is een vorm van discriminatie. Discriminatie is ook als je iemand over zijn haar begint. Of het LHBTI, hè, als je iemand voor homo uitscheldt. Of antisemitisme. Er zijn heel veel vormen van uitsluiting. En die vallen onder discriminatie. En wij zijn tegen alle vormen van uitsluiting. En daar willen wij zeg maar onze... Ja, dat willen we bestrijden. We willen ervoor zorgen dat iedereen zich prettig voelt. Maar ook veilig voelt binnen het voetbal. En we weten, het is een maatschappelijk probleem. Maar onze bijdrage is om in ieder geval zoveel mogelijk bewustwording te vergroten. Ook voetballers die 90 minuten lang worden uitgefloten omdat ze vroeger bij de club hebben gespeeld en nu overgestapt zijn. Als Berghuis in december zijn 30e verjaardag viert op het veld in de Kuip. En hij wordt onaangenaam bejegend, wat niet ondenkbaar is. Ga je daar dan ook over? Ligt er aan wat te zeggen. Ik bedoel, ik kan ook naar een stadion gaan en ik kan ook heel fanatiek zijn. Ik hoef toch niet een speler dan... Nee, precies. Dat zei iemand, ja, maar dat is de fanatisme. Ik zei, ja, ik ben ook fanatiek. Ja. Ik scheld echt niemand uit. Nee. En dat ga ik ook niet doen, want ja, één, hij hoort me niet eens. Ofwel, en vaak is het gewoon dat je denkt van, waarom roep je dat? Ja, om hem uit het spel te halen. Ik zeg, maar ja, het slaat helemaal nergens op. Nee, precies. En, ja. Nee, maar dat hele terrein bestrijk jij ook. Ja, wij willen gewoon eigenlijk alle vormen van uitsluiting tegengaan. Uitsluiting, discriminatie. Discriminatie, racisme. Ook geweld, ook verbaal geweld. Nee, wij zijn echt heel erg aan het kijken van hoe kunnen we op een bepaalde manier, door middel van drie pijlers in ons programma, dus voorkomen, signaleren en sanctioneren. Het liefst zit ik aan de voorkant, voorkomen, door middel van trainingsprogramma's bij clubs, de campagne, maar ook de bewustwording vergroten. Daar zit ik het liefst. Kijk, helaas moeten we natuurlijk ook heel reëel zijn. Ja, je moet soms ook gewoon sanctioneren. En ja, dat doen we door ook gewoon kijken van hoe kunnen we het signaleren. Oké, okay. Als Ajax supporters tegen Feyenoord bommen op Rotterdam roepen met tienduizenden mensen, wat ik meegemaakt heb en mij daarvoor schaamde in de arena, in plaats van tulpen uit Amsterdam. Ben jij dan degene die daar... De voorzitter voor... Nee, geweld en alle andere delicten. Stikt, dat doe je niet. Nee. Er zijn heel veel vormen van vandalisme en dat soort dingen. Dat valt niet onder mij. Okay. Ik hou me echt met racisme en racisme discriminatie. Racisme en discriminatie bezig. Ja. Maar dat is al een enorm onderwerp. Want ik heb begrepen dat jij handenvol managers ook moet aansturen die zich daar ook mee bezighouden. Nou, er zijn heel veel collega's, managers. Ja. Iedereen binnen de KVB is echt wel, hoe dan ook, betrokken bij dit hele avondsplan. Ja. En dat vind ik ook dus... Ook heel mooi om ook elke keer aan te geven dat men denkt van ja, dat gebeurt, er gebeurt niks. Maar er gebeurt zoveel en er zijn zoveel collega's bij betrokken. Ongelooflijk. En ja, het is ook wel heel moeilijk voor mensen om te begrijpen wat we aan het doen zijn. Want vaak wordt er gezegd, jullie doen niks. Maar ja, vaak kunnen we ook niks doen. Nee. Omdat we geen bewijs hebben. En net als in een normaal rechtssysteem, wij kunnen niet mensen... sanctioneren als we niet genoeg bewijslast hebben. Nee. Ja, ik moet je bedanken. Het half uur is echt omgevlogen. Ik vind dat je prachtig werk doet. Ik vind ook dat als je van je hobby, van je sport... uiteindelijk gewoon maatschappelijk nog kan maken wat jij ervan maakt... dan verdien je eigenlijk alle aanmoedigingen daarbij. En ik hoop dat je nog heel lang kan blijven voetballen bij Lugdunum natuurlijk en zo. In de eerste, tweede en ook samen na afloop met de veteranen nog de derde helft mag. Ja, dat is het leukst. Ik begrijp dat dat ook niet gering is en zo. Nee. Dankjewel. Volgende week, beste kijkers, gaan wij weer door met Rens Heruwer. En die heeft dan een gesprek met Sjaak van der Gijn. Dat is de baas van de Tuin van de Smit. Dat is dat prachtige, die prachtige uitspanning in Park Kronenstein, waar jij ook nog maar weer eens een keertje langs moet gaan. Ja, ik zeker weten. Hoesin, dank je wel. Kijkers, dank u wel.